Goedenavond, iedereen thuis en hier in de zaal. Van harte welkom bij dit spraakmakende liveshow van Gat naar Stad. Hedenavond is hier de finale. Er wordt gestreden welke woonplaats er met de titel Stad naar huis mag gaan. Vanavond zijn wij bij het laatste dorp aangekomen, Bantega. Geef ze een hartelijk applaus. Hier zijn de showgirls en uw presentator Francesco. Everybody look around, 'cause there's a reason to rejoice, you see. Everybody look up and feel the hope that we've been waiting on. We are free, and our hearts begin so joyfully. Rennen we met Bantega, winnen van de anderen. Laten we ons best maar doen in de show van Gat naar Stad. Goedenavond, Bantega. Vanavond van Gat naar Stad. De televisieshow, de 5e op rij. Het gaat al helemaal mis. De 5e op rij. Ik zal me niet langer verbommen. De 5e op rij. En Bantega gaat vanavond de strijd aan met Bakhuizen, Oranjewoud. Wie was er verder bij? We zien het vanavond allemaal gebeuren. En mocht Bantega winnen, dan zijn zij de 12e stad in Friesland. Goedenavond. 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 Het publiek is nog wat lauw. Wij gaan daar straks wat aan doen. Dames, wij gaan de zaak opwarmen. Lijkt u dat goed? Oké, u heeft het gehoord. De stad, van Gat naar Stad. En ik ga u zeggen hoe u dat kunt bereiken. U als publiek bent daar debet aan of u daadwerkelijk gaat worden. Er worden namelijk een aantal testen met u gedaan. Een aantal testen, intelligentie, zorgzaamheid en ga zo maar door. Ook enkelen van u in het publiek zullen daar een bijdrage aan geven. Wij gaan verder met de show. En, dames en heren, dit gevaarlijke apparaat is een wezenlijk onderdeel van het puntenscoren gebeuren. Als ik de hendel overhaal, dan gebeurt er niks. Hij moet nog wat opgewarmd worden, denk ik. Dames, zijn jullie zover? Ik stel voor dat wij het publiek gaan opwarmen voor een warming-up. Jij zegt van niet, maar ik ben hier de baas. Laten we gewoon eerst nog even gezellig ons dansje doen. Ja, Doen we dat daarna bedoel gewoon ik. Lekker de warming-up. Ga je gaan. Dus de show must go on. Te beginnen met de warming-up. Eerst de zaal een beetje warm. Kijk ze nou zitten, dat kan toch niet? Het is toch zo'n dode boel. Kijk nou Nee, allemaal. je hebt helemaal Ze gelijk. zitten daar allemaal gewoon in spanning. Ze willen kijken wat gebeurt er. Hè? Die vent die staat zich daar wat aan te stellen. En ik lach hem lekker uit. Hè? Zo gaat dat gewoon. Maar daar nemen wij geen genoegen Nee, mee. nee. Nee, zij gaan zelf aan de slag. Ja. Kom op, dames. Oké. Goedenavond, Bantega. Namens het showteam wens ik u alvast een hele fijne avond. U heeft het al gehoord, u moet een beetje meewerken vanavond. Dus voor de 3e keer vanavond, kom maar even staan. Allemaal even meedoen, hè? Kom op. Oké. En speel allemaal, anders gaan we het nog een keer doen. Een warming-up, daar hoort muziek bij. We draaien de schouders rond. Draai de schouders naar voren. Heel goed. Naar voren en naar achteren. De andere kant op. Kom op, mensen. Ze doen niet Lekker allemaal lopen. mee. De polsen. Draai
Draai de polsen los. Ene kant en de andere kant. En rek je eens even lekker uit. Kom op, Bantega. En we maken het dynamisch. Stappen op de plaats. Kom op, handen mee. Heel goed, Bantega. En de armen. En links naar rechts. Kom op, Bantega. Applaus voor jezelf. Ja hoor. Oké. Dan zijn we nu werkelijk zover om met de show te beginnen. Ja, ze zijn lekker opgewarmd. Oké. Dan ga ik toch nog één keer mijn ingewikkelde apparaat, namelijk de orgazilligator, ga ik in werking zetten. Hij doet het. Oké, dat was hem. En de orgazilligator speelt een belangrijke rol, want wat doet de orgazilligator? Hij bepaalt hoeveel punten Bantega scoort. Maar kom ik aan de hendel, dan kan de orgazilligator ons ook tientallen jaren verder in de tijd brengen. En dat is nu juist de bedoeling van vanavond. Helemaal klaar, dames? Dan gaan wij nu naar het eerste test. De eerste test. Zullen we eerst nog een dansje gaan doen? Ja, lijkt me heerlijk. Oké, gaan jullie gang. 3, 2, 1. Natuurlijk lukt het, Bantega. Wij worden Friesland. Wat is dit? Wat is dit? Maar dit stond niet in het script. Ik weet niet wat hier de bedoeling van is. Francisco, En ligt daar nergens naar, man. wat is dit? Ja, ik bedoel, als het zo de hele avond doorgaat, dan komen we er niet, hè? Laat maar. Welk is dat? Ik ga de regisseur raadplegen. Goed dat wij zelf... Ja? Terwijl dat ze de wietplantage hier achter de Sediek vond haar. Ja, wie die wietplantage net bij Bouke de Vries? Nee, man, dat die volle dichterbij. Dat die daar op de Otterwaai. Je hebt vroeger, hoe heet ze nou? Zaakje Husman wennen. Dan wordt me dan net vertellen dat het perceel is van Jelle Weselius, Ja, hoor. toch zo dan. Het moet dan uit Gekker. Jelle in de wiet. Maar van gaat nou staat, hoe krijg je het in een plossen? Nou, En ik heb nog wat meer nuis. Hij heeft jet voor 5 vaartjes. Nou, wat dan? Het de Vrij Evangelische Kerk opkocht. Heeft het die gekocht? Dit man, die keep het ik alles. wat moet Voike nou mooi een cirkel? Nou, dat heb ik namelijk even informeren. Hij heeft er een casino in, door de wieken. Casino? Ja, dat ik daar een vergunning voor heb, dat is mij net vrede, want vergunningen vreest die net aan. Dus dat weet ik dus ik net, maar... Ik dacht dat hij nog nooit de vergunning zoen heeft. Ah nee, ja, zo moet ik wezen. Hoor. Ja, nou. Van gaat mijn stad. Ze kunnen dit beter nemen van hoe God uit Jorwet, ik bedoel uit Bontegif verdween. Ja. En dan heeft nog niet alles. Die man die, hoe heet die nou ook weer? 4 keer hoe de auto in mijn handen jagen. Oh, die Hollander. Die van de Bansliet? Gert-Jan. Ja, Geert-Jan of Gert? Gert-Jan Tinga. Ach ja. Nou, Ach, heen, ja. Nou ja, het binnen- en bloemen Hollanders. nou. Ik heb hem hier helemaal in het script staan. Wat dan? Wil je helemaal een maatje dan fit komen? Ja, wie bepaalt het hier eigenlijk? Ik er dus. Een move, Francisco, dansers, kom op. Nou. De show must go on, wegwezen hier. Nou. Ik heb hem hier helemaal niet in staan. Nou, beginnen, hè? Doe maar. 3, 2, 1. Natuurlijk lukt het, Bantega. Wij worden Frieslands 12e stad. Keurig. Zal ik het nog een keer proberen? Zal ik het nog een keer doen? Wat gebeurt er? Nou, we gaan in ieder geval door met onze show. En de eerste test is wel de intelligentietest. We hebben namelijk 3 personen uit Bantega hebben we bereid gevonden om in deze show op te treden. Dat zijn weliswaar hele intelligente mensen. Tenminste, dat hoop ik voor u. Wilt u winnen namelijk? Ja, dan zal er gescoord moeten worden. En
ik ga bekendmaken welke 3 mensen er zijn geselecteerd door het dorp. En we gaan kijken welke score zij zullen bereiken. Kandidaat 1, Bertus Thomas. Haal Bertus maar naar binnen. Kandidaat nummer 2. Wie zou dat zijn? Wie zou dat... Natuurlijk. Anneke de Vries. Kandidaat nummer 3. Het moet een intelligent persoon zijn. Let op, Wieberen van Stralen. Kandidaten, er hangt heel veel van u af. Dat zult u zeker begrijpen. Mag ik misschien even een vraag stellen van waarom jullie meedoen? Ik kan me er wel iets bij voorstellen, maar... Nou, Bertus. zoals je weet, dan kom ik van de gele kant, hè. Ja, dat weet ik. En daar was ik ook al de intelligentste. Ach. Toen kwamen we hier in Bantegem wonen. En ik heb mijn broer Sjoerd ook metgenomen. Maar Ali is toch ook metgekomen? Die heb ik ook metgenomen. Maar? Het was zo, ik zei tegen Henny, zal ik daarheen gaan? Ja, ze zei, ik ben de intelligentste van de beide broers. Dus ga je maar even heen. En Ali was het er ook met die, hè? Oké. Nee, als Ali het maar goed vindt, hè. Anneke, ja, het verbaast me niet dat je op die stoel zit, maar leg uit. Dat dacht ik. Zo, ik zit al hier in de gemeente hier en dan weet je vanzelf een hele soort. Absoluut. En ik ben onderwijzeres en dan weet je ik een heleboel. En als laatste, ik ben trouwd met Lannert en die weet ik een vreselijk soort, dus ik. Dat zijn 3 hele goede redenen, alhoewel ik een paar redenen wel een beetje in twijfel trek. Dat raadlidmaatschap, nou, ik weet het niet hoor. En, ja, over het algemeen meer. Juffrouwen weten het altijd beter. Zeg, en waarom, Wieberen, ben jij aangeschoven? Ja, ik moest me op Jan verkennen. Begrijp ik het goed? Eigenlijk wou je zelf niet, maar je moest van Gerda. Ja, klopt. Pittig vrouwtje, die Gerda. Oké, nou, we gaan starten. Bertus, welke... ik heb een vraag voor jou. Ik denk dat je daar het antwoord op zou gaan weten. Noem 5 straten in Bantegem. 5 straten, zeg je. Ja. De Otterweggen, daar woont mijn broer en ik en Sjoerd, die wonen daar. Klopt. Middenweg Noord, Middenweg Zuid, het Hop en de Kliesmaveert. Ja, daar heb ik les met Henny fietst. Dan kun je mooi fietsen, maat. Ach jongen, dan ben ik zo blij dat ik daar in fietsen kan. Bertus, dit gaat niet helemaal goed. Misschien had de andere kandidaat aan kunnen vullen. Dat is er helemaal niks van. Wat dan, Anneke? Midden bij Noord en midden bij Zuid, dat is hier middenbij natuurlijk. En het hok, dat bestaat ik net, dat is het Breedskaat, dat is achter de dik en het Buitendijksveld. Maar verder heeft er geen hopje. Nou, de heeft anders nog de Griete Dijdik, de heeft de Kooisleert, de heeft de Ringveert, de heeft de Meester Wijmenwaai, de heeft de Bansleert, de heeft het Vuursteedpad, de heeft het Schotenpad, de Wasleert, de Schoten uit de dijk. Typisch juffrouwen, stop maar, ze weten alles beter en ze moeten zo nodig weer even doseren, hè. Dat lijkt... Anneke, stop daarmee. Dat is zo. Ik heb een... wil jij misschien ook nog wat Ja, ik wil eigenlijk nog wat zeggen. kwijtwibberen? Ja, dat moet van verder natuurlijk, hè. Ja, klopt. Ja. Nou. De Heste Jachtkamp ik nog Bertus. Dat weet Oh, je ja, zelfs. ja, dat is ook zo, die nieuwe straat, ja. Ja, wat vergeet. Anneke, noem 3 melkveebedrijven in Bantegem, dat moet niet moeilijk zijn. Nee, dat is heel makkelijk. Te beginnen Johan van Twil, dan heeft Gerrit de Haan en dan heeft Doer en Douwe Riepkema. 3 melkveebedrijven in Bantegem. Ja, maar hoor eens even, dat ben de melkveebedrijven hier, maar op de Otterweggen. Hij Jelle en Griet de Haan. Nou, dan heb je mijn bedrijf in. Nou, mijn broer Sjoerd, die had dan een bedrijf. Nou, Dirk en Annie, Germ en Jantien en Maarten Hoekstra en Harm Boersma. Ik ben al lang niet klaar, man. Ik wil het ook een beetje winnen. Rustig maar, Bertus. Maar het weer toch in Bantegem? Ja, de Otterweggen toch ook, daar woon ik toch. En mijn broer ook. Ik heb nog even stikken wat. Het pijl ligt hoog in Bantegem. Nou ja, ik heb dan nog gebroeders de Vries. Jan de Vries van de Breedskaar. Daar is de Lutte en gebroeders van de Beel. Hendricks. Wat is dit, Wibberen? Oh, en het boeking. Hij spiekt. Henk Ernst is natuurlijk nog. Popke Kroes. Hendrik Boersma, een hele goeie hier. Kees Klienstra is nog. Hans van der Veen. Ja, maar die doet het boekje, hè? Dan kan ik het ook wel. Hè? Dat is niet Wij eerlijk, daar kunnen we weten niks aan genoeg. doen. Wibberen, een vraag voor jou. Noem minimaal 5 verenigingen in Bantegem. En dat moet echt niet moeilijk zijn.
Nou ja, daar is de Douwe Club. Wat hebben we nog meer? Ja, de Kroontjong. De Douwe Club. 2 Douwe clubs. Je vergeet nee. De Heisclub, weet je wel, die Berenburg-club. Daar zit die vrouw van jou toch ook bij? Ah, hoe kan ik dat nog vieren? Ja, en ik ben dus zelf voorzitter van de toneelvereniging. Oh shit, ja tuurlijk. Ja, en wat ga je dan meer? De Oranjevereniging? Ja, daar zit ik ook in. Ja. En mijn broer die had van de week de tent ook opgebouwd. Ja, hartstikke smerig worden, maar Sjoerd en ik die kunnen dat wel met z'n tweeën, hoor. Die hele tent hierop zetten. Nou, en dan heeft dat plaatselijk belang. Ja, de het laat met de gier niet zit. Nou, die heeft heel wat tot stand gebracht hier in Banteke, dat zou ik je wel vertellen. Nou, dat zal ik wel. En dan heeft natuurlijk naar de Partij van de Arbeid Ja, dat is- en de volleybalvereniging. Stop maar, nu weten we genoeg. Intelligentieniveau in Bantega. Ik heb er persoonlijk niet zoveel vertrouwen in. Tenminste, als ik deze 3 kandidaten zie zitten, dan zakt mij de moed enigszins in de schoenen. U ook. Mij niet, hè? Maar ik net, U ja. ook. Mensen, Ik U twijfel aan zegt de niks intelligentie. terug en dat is eigenlijk wel de bedoeling. Zo hebben we dat gerepeteerd. U ook. Oké, zo mag ik het horen. Als ik later nog eens een keer terugkom, dan weet u de boodschap. Oké, het intelligentieniveau is niet zo hoog, denk ik. Dames, wil je hun misschien even oh, nou, meestal het beste, hè? van het Ik ga podium voort. af? En dan verzoek ik de dames mij medewerking te geven aan het bepalen van deze score. De intelligentietestscore. Zijn jullie er klaar voor? Ja? Dan hou ik de hendel beet. 3, 2, 1. Wie wordt Frieslands 12e stad? De punten geven de doorslag. Hoe staat jouw dorp en u voor? Francisco, geef het aan ons door. En de score is 9 punten! Oké. Genoeg. Zo hoog was 9 punten nu ook weer niet. Nee. Kijk, volgens mij, dan zijn we hier aan toe. En dan gaan we over naar een volgend onderdeel. Ik zal u vertellen wat voor onderdeel dat was. Bantega bestaat al meer dan 60 jaar. April was het 60 jaar. Oké, maar we hopen natuurlijk nog veel langer Bantega mee te maken. En om erachter te zien te komen wat dat betekent. Hoe Bantega er over 10, 20, 30 jaar uitziet, ga ik kijken wat dat is als ik op die knop druk en ik doe dat ding open. En dan wil ik graag het filmpje zien wat er nu komt. Bantega, tientallen jaren vooruit. Komt het filmpje wel of komt het filmpje niet? Dan heb je het al. Zeg eens ik heb pukkels op mijn armen, vreemde krampen in mijn darmen en een kriebel in mijn keel. Zeg eens heb ik suiker of is het kou? Waarom kwijl ik als ik zever? Ik heb heel wat op mijn leven. Zeg eens Wie is er al? Dat ben ik. Nou, gezellig je. Zelf, ja. Wist ik ze. Hij heeft gehoord dat ik zelf niet natuurlijk. Nou ja, dat ik, maar ik moest er even heen, hè. Dus Soms een beetje heb je koffie, dat. hè, want ik heb Is dat koffie maar, mijn ja. dan? Dat is ideaal. Mooi. Het is dan lekker warm, want ik heb vanmorgen petit gezet. Dat is mooi. De heeft toch toevallig net een koekje meegenomen, maar wel. Ja, gangmakers. Gangmakers, nou, mooi. Ach jongen, wat heeft Toon dan toch? Ja, ik weer wat aan het timmeren en dan heb ik mij de haan bij de cirkelzaag zitten. Dat moest toch net wan? Wat, bij de cirkelzaag of de timmeren? Neem de haan in de cirkelzagen Oh. steken natuurlijk. Ja, dat ben ik nog ik achter, maar het lijkt aardig hier. Moest ik een bakje koffie, hè? Nou, ik heb mijn hand nodig om dit bij te Ja, halen. dat is ik. Gangmaker? Nee, dank je.
Volgende patiënt. Nou, doe eerst maar, jongen, want... Dank u wel. Moet ik nog koffie maken, hè? En hij bakje Kruis, van de even een, Tupperware. Ach, je moet hier zitten, Goeie niemand. beetje. Weet je? Op gitzak tegenwoordig. Nou, moet Namen. je zo zitten. Uw namen? Gerrit Jan de Boer. Ja. De boer. Geboren? 4 januari. Jorritje 88. 88. Te. Jereveen. Jongetje 4 jongen, daar ben je geweest voor je Verder heb je er net in staan. Oh, dat kan. Klachten. Nou ja, ik ben aan het timmeren thuis. En ja, heb ik wat te dicht bij de hand bij de cirkelzaag zitten. Handcirkelzaag. Dus ja, ik heb nou wat een flinke snede zitten. Sneden. Nou, ik ben wat licht in de holen. Licht. Even allemaal licht in de holen. Ja, pijn in de kop. Pijn in de kop. Nou ja, en voor de rest, nou, valt wel mooi. Soort hecht worden. Je hebt een lichte vorm van hoe spant heet. Je moet even die blauwe pilsjes hebben, 2 keer dijs in je maïs voor het eten en midjes na het eten. Als het net hoe gaat, mijn weekend weer weer omkomen. Truus, daar is door die pillen. Ja, nou, ik heb net zo volle blauwe, maar ik brun naar reden wees. Ja, dan moet ze er 12 van nemen, is dat goed? Ja. Doe maar in het groene of dat in dat das, is Ik prima. was in dit das. Goed, meneer de Boer sterkte en Ja, dank u wel. het beste. Goed. Nou, wat zei je er? Ik ben hoe spannend. Hoe spannend? Ja. Hoe kan dat nou? 2 keer dijs, 2 pillen nemen. En nou ja, en mijn weekend moet toewezen. En door hoe is dat hechten te willen? Ja, dat zei hij van net. Vreselijk. Ja, het bent van die dokters, hè? Je weet Ja, het net. ik ken er niks mee. Want dan kan je beter om de veearts bel je dan een dokter. Ah, Want ja, die ja. komt tenminste. Nou, dan moet je wel op rekenen. Wij zitten hier alweer over. En ze stappen alles in die computer, hè? En dat met uitslag, ja. Ja, vroeger was het nog wel eens onderzocht. Nou moest er ophouden. Wat heeft u dan toch? Oh. Nou, ik ben hier 8 maanden lien wist voor de pil. En ja, ik heb geen idee. Hesto, U heeft geen idee. Nee. Oh, mem! Oh man. Joggen je nog kunnen Nou, we hebben Santi het net met mailtje. Helemaal een patiënt op. Oh, ja, Anton, ja, die hebben nog e-mail natuurlijk. En die Ja. zit er verder. Volgende patiënt. Nou, mijn vader dan maar Ja, eerst. ik eerst best. Oh. Oh. Hoi. Goeie jong. Mooi. Volgens Beetje. mij is het zo beter. Of is het morgen? Wat is het eigenlijk? Ik weet Ja, het ik niet weet meer. het ook niet Ga maar meer. zitten. We moeten nog eten, dus dat we morgen wezen. Namen. Kroes. Ja, wat voor cruise? Ah. Ik heb meer aan cruisen in mijn bestand. Geboortedatum. Jochen 84. En geboren te? Bantegeer. Je bent 8 man alleen geweest voor de pil, ja. Klopt, ja. Ja, wat zijn de klachten? Nou, ik heb een bijzonder dikke buik. Dikke buik. Smuis vaak misselijk ik. Misselijk in de Heel ochtend. vervelend. En ik heb een aparte zin in augurken. Ik eet 2 potten dijs. Ja, en ik doe vrij lebbig in mijn vriend. Dat is, dat is het enige waar ik echt... Heb je ook les van het plassen of net? Nee, dat gaat best. Mooi. Ik zal het even zien. Ja, je hebt een opeenhoping van vocht. Ach. Dan moeten we die oranje pillen hebben. Oranje. 3 keer dijs een pilsje. En dat 14 dagen lang volhouden. Als het vocht dan net verzet, maar je bij weer omkomen, dan krijg je oorkleur pillen. Best. Ik doe geel en reed bij me dan. Dan moest je wat muksje, ja? Dan heeft ik oranje. Dat is goed. Oké. Hindert niks. Tja. Stiet er wel op. Oh, hartstikke fijn. Bedankt, ja? Hartstikke fijn. Druk te maken. Nou. Nou, ik heb vochtophoping. Doe eens vochtophoping. Ja. Dat is wel protten. Ja, ik vind het ik, maar ja, hij zal het wel weten. Hij is de dokter, nou. Nou ja, beeldje zit hier. Nou, gaan we mailen, hè? Ja. Ja. Later. Later. Ben ik hier mijn les niet was? Ik hier al 10 pien recht, dus ik denk, let mij eens heen ook naar die dokter. Ja. Kom maar net zo vaak, hè, maar ja. Nou ja, maar doe maar. Maar goed, ik ging erheen, mijn pien recht, wat als ik maar thuis kwam. Nou, spuit of zo? Nee, mijn neusdruppels. Neusdruppels? Ja, mijn neusdruppels. Ik vreeg je die, wat moest hij nou mij? Zitten wij hier wel goed? Ja, ik weet het net. Ah, goeie. Goeie. Wat hè? Goeie. Ja, ik goeie.
Klachten? Wel alles weten, denk ik. Ja. Ja. Dovig lees van de heer. Oh, Ja. dat is net zo mooi. Ja. Nou ophouden, want vooral heb je dan onder de machtigste Volgende patiënt. sterren. Nou, let hem maar, jij want zit geen praat aan die man. Jo Meijer! Patiënt. Wat Jo Meijer, kom maar. Je kent het op een jaren. Nee. Nou, opschutten, we net de hele dag het hier. Wat? Dat is zagerij, vies ik, hè? Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, mooi. Namen. De Bruin. De Bruin. Geboren. Ja. Die wil lollig wezen. Ja. Geboren te. En wanneer? Jere. In Bantegee en wanneer? 52. Ja, wat voor datum erbij? Wat zijn jou? Datum. Oh. Datum. Ja. Sanjen in 52. Even Flink weekend ben je wist voor de Viagra, je moest je oraal innemen. Met iedereen dat nou jaren. Ja, dus. En maar wat ben je ook klachten? Hij wil maar zitten in het eer. Hij wilde net uit. Doet zitten niet eer. Welke kleur pillen heb je ook erin? Viagra is er altijd blauw. Blauw. Ja, maar ik heb ook orenkleur, ik ben wat zwitter. Donkerblauw, lichtblauw. En eens even zien. Doch die gele pillen maar. En doch die maar in het oren hier. Dan moet het weer opknappen. Als het net lukt, dan moet je over een week wegkomen. Ja, met deze maar weer waarom? Ga je naar dosken. Kijk, als nog even wat jaren. Misschien wel, dat is nog eenmaal wacht zien. Als je het goed inneemt, zoals op een voorschrift staat, oraal, dan is er geen enkel probleem. Mooi. Daar staat het. Oraal, ja. Ja. Nou, wat zei je er? Waarom moet je nou altijd alles weten? Gewoon een pil in de orenkant en in de eerste stap. Maar mag ik die pil eens even zien? Ja man, dit is een Viagra-pil. Dat doe ik... Snel innemen, hè, anders krijg je Steven Ecker. Hij moet zich het niet in de eerste stapje. Wat een sukkel, hè? Op en het hek die ik nog net vertelde. Nee, vertel. Verleden week kom ik op een kamerbuis echt in. Ja, grote bende, zeker of Nou, niet? dat valt dan wel wat mij, maar alles onder de vogelpoep. Nou, ik denk dat zoals het leven, hè, leidt het tegen mijn beest daar ik nog. Ja. Dus ik zie onder het bed, overal achter de kast, dat wist wel. Ja. En ik zie ook achter de boxband van de stereo. Oh, ik denk het lieke bij hem op een Oh, en leidde net dat eer mijn beest het leiden nou. Ik zei, Anton, kom eens even Ja. naar boven. Wat is er aan? Nou, ik zei, er leidt een eer een beestje achter die box. Ja. Mag ik even storen? Nee, nou nog net. Nee, we Wacht zijn even. even aan het praten, ja? Wij hebben lunchpauze, dus blijf maar mooi zitten. Wij gaan eerst om eten. De dokter is over 1,5 uur wel weer waarom. Nou, ja, moet maar. Ja, we gaan band te geven. Maar hoe komen we de Nou, volgende? Ben, dus hij komt boven, hij short achter die box. Ik zei, Ja. hij leidt er nou. Ach, hij zei toch, mees, het is een sokker. Een sokken? Nou, dat is wel typisch wat voor mij. Nou ja, maar wat- zal wij banden geven? Niemand Ja. even in die naaie winkel van We gaan even Lucas naar die, even ja, zien, de nou? grote supermarkt, nou? Mega winkel. Nou, een mooi winkel zit Ja, weer. cool. Van alles te kijken, nou? Nou ja, dat Zo, moet ik dan dan straks gaan we wel morgen even... bij je, want ik ga Eerst Joert doe niet ik even de meer. stoel mij, Oh dan... ja. Kun je ze horen? Ja, Oké, u heeft het gezien. Wat kan dat betekenen als iemand aan de orgacilligator zit te prutsen? Dan springen we zomaar tientallen jaren verder in de tijd. En, hoewel ik het totaal niet interessant vond, het stukje, is het natuurlijk wel belangrijk wat hiermee de score is. Want de zorgtest, Bantega, dat gaan we nu onderzoeken. Dames, de zorgtest gaan we eerst nog even doen, hè? Oké? Wilt u daar plaatsnemen? Dan gaan we de zorgtest doen. De zorgpeiling, zo gezegd. En voordat ik de hendel overhaal, dan krijgen wij 1, 2, 3. Ja? Ja? Oké. Zal ik beginnen? Ga je gaan. 2, 3. Wie wordt Frieslands 12e stad? De punten geven de doorslag. Hoe staat jouw dorp er nu voor?
Francisco, geef het aan ons door. En de score is... Heb ik hem gemist? Heb ik hem gemist? Ik heb hem gemist. Heeft u het gezien? Het ging heel snel. Het ging te snel. De orgaziligator beschikt over het vermogen om alle beelden, alle tests, alle rekenmethodes op te slaan en hij zal dat onthouden. Goed, dames, jullie mogen er wel bij staan. Niet aankomen graag. Niet aankomen. Oké. Microfoon. Ik zei niet aankomen. Sorry. Ik ga namelijk even het publiek in en ik hoop dat jullie je rustig en netjes kunnen gedragen. Wij zijn hier in Bantega en jullie begrijpen natuurlijk wel, als je in Bantega bent, dan moet je natuurlijk de voorzitter van Plaatselijk Belang even spreken. Ach, ik zie hem zitten. Hij zit er wel een beetje tussenin, maar goed. Dames, even met de fikken eraf blijven, hè? Meneer Jouke, u hier ook? Goeiedag, ja. Oké, ja. U heeft nog steeds een enig snorretje, moet ik zeggen, hè? Maar goed, het zou prima passen in de showwereld weer waarin wij zitten. U heeft zo net toch van de burgemeester gehoord van, ja, een leuk dorp. Dat spreekt u aan zeker, hè? Dat klopt. Ja. 100%. En heeft u ook nog wensen? Want hij is er nu natuurlijk. We hebben altijd wensen, hè. En, ach ja. een van onze wensen is uitbreiding van het dorp nog weer. Ach, voor de toekomst. Kijk aan. En de secretaresse, mevrouw Jansje, die helpt u daarbij ook, neem ik aan? Dik in orde, dat is 100% al. U heeft daar een hele goede secretaresse. Ja, u hoeft niet, maar u kruipt steeds verder weg, hè? Nee, dat ding komt steeds korter op me aan. Uw buurman Frederik Holtrop, die woont ook nog steeds met plezier in Bantega? Ja, zeker. Ja. Ach, ja. Ik had het wel verwacht. Ja. Ja, jullie worden allemaal een beetje zenuwachtig als ik voorbij kom, hè? Dag, mevrouw Lutje. Dag. Ik heb u eerder ook al eens gezien, want u bent eens een keer in Hilversum geweest, geloof ik, hè? Ja. Dames! Niet doen! Daar heb je het. Mag ik vragen, 30 jaar, geloof ik. Wat heeft dit te betekenen? Jouw Kroes, Plaatselijk Belang. Ik moest hier komen. 30 jaar vooruit. Jansje, hoi, ik ben er ik, hè? 30 jaar. Jouke, er staat jou nog heel wat te wachten. 30 jaar. Ja, de karakteristieke houding mag ik wel zeggen. Maar je bent nog steeds Plaatselijk Belangvoorzitter, Jouke. Ja, zeker. En is er al wat van je ideeën en je wensen gerealiseerd inmiddels? De nieuwe burgemeester die krijgt 10.000ste wenning gedeeld, Iepenen. Of net Jansje? Ja, dat klopt, ja. Nou, zet ook maar in, En Jansje. waar staan die woningen allemaal? Nou, we zitten nu weer Tjennesee Diek aan die kant. Ja. En dan bij Ichtene-Bregen, nou, daar is het plan voor. Dat komt nog. Begrijp ik het goed dat rondom Bantega, iedereen kan zich nu nog bedenken natuurlijk, als je ergens hier in de buitenwijk woont en je denkt, ik heb vrij uitzicht. Let op, de komende 30 jaar wordt alles volgebouwd. En wat is het gevolg, meneer Kroes? Ik denk toch zeker dat de heer De Haan, de heer Riepkema, de heer Van Tweel toch wel in een redelijke auto zo'n beetje rondscheuren. Wat zei je, Jansje? Ja, nee, dat klopt wel, ja. Die hebben beste slieden voor de door, ja. Ach, en mevrouw Van der Veen is ook bijna aan een nieuwe Jaguar toe? Nee, ik net helaas, nee. Durft dit nou lang of niet net een soort op. Durft dit nou lang? U bent een beetje een ongeduldig type, hè, Jouke? Nou, ik wil wel vet. Weer zo boord steken. Ja, maar Jouke, met ik de zou dorp zeggen, promoten. hartelijk dank dat je toch hier even nog langskwam. Mevrouw Van der Veen, ook het allerbeste, Ja, succes. dank je mooi, hè, dank je. Ja. Het is hem toch typisch, ja. Nou, ga je gang. Gies mij. Ja. Hoi.
Ja, en u zult begrijpen, geen show zonder artiest. Geen show zonder artiest. Heeft u ooit wel eens op de televisie een show gezien zonder artiest? En wat hebben wij voor vanavond bedacht? Wij laten hier optreden de meest goede zangeres van Bantega. En u raadt het misschien al. Wie zou dat anders kunnen zijn dan Jannie Kroes? Jannie, wij gingen een duet zingen, hè? Toch? Of mag ik iedereen hier niet zingen? Wat doet het mij zeer dat ik de wereld ken. En ik bij zeg lang verliefd. Lang verliefd? En wat doet het toch zeer dat ik de wereld ken. Nou, net goed, als ik niet mee mag zingen. Ja, eerste wonder, ik sta hier. Toch, wat zeg ik? Nou, hou maar op al het voor. Het zou een duet worden. Ook nog wat vals zingen. Kun je ook wel. Ja, hier ben ik. Nou, dat zie je toch? Blijf bij je. Nee, zo lang is het niet geleden. Moet ik het nog eens zeggen? Wat doe je nou eigenlijk allemaal? Wij zouden een duet zingen. En een heel ander liedje. Wat voor liedje? Het is moeilijk bescheiden te blijven. Nou, dat zing je maar alleen, ik er niet. Jij gaat mij helpen. Het is moeilijk bescheiden te blijven wanneer je zo goed bent als ik. Oh, hij is zo goed. Zo stoer, zo charmant en zo aardig. Dat zie je in één ogenblik. Oh, ja, dat zie je zo. Ik denk als ik kijk in de spiegel. Ga je denken dan? Wat staat daar een geweldige vent. Oh, hij is zo geweldig. Het is moeilijk bescheiden te blijven voor een kerel met zoveel talent. Talent heeft hij ook nog, ja. De allermooiste meiden die mij eenmaal hebben gezien. Nou, wat dan? Die vallen meteen aan mijn voeten. Zo, bij bosjes. Aan iedere teen minstens 10. Heb je 10 tenen dan? Ik lig zelfs ook goed bij de mannen. Altijd al gedaan. Maar dat geeft me ook al geen kick. Zelfs geen kick. Want er is er geen één op de wereld die zo goed en charmant is als ik. Hij zegt het zelf, gelukkig. Ja, hou je nou op, je zou meezingen. Dit commentaar hebben we helemaal niks aan. Ik kan niet helemaal Wat koopt het publiek er nu voor? Een duur kaartje gekocht aan de deur? Een duur kaartje? €3,50 volgens mij? Of was het wat anders? €3,50 toch? Ja? Oké, €3,50. En jij zingt hier even een Fries liedje wat niemand leuk vindt. Nee, wat jij zong. Wij kondigen een duet aan en daar zing je weer niet mee. Francisco, je bekijkt het maar. Applaus! Dames en heren, een show. Een show kan op allerlei zaken, kun je daarin breien. Wij hebben bedacht, wij gaan voor u het nieuws presenteren. Let op, het nieuws. Goedenavond, dames en heren. Fijn dat u weer kijkt. Laat ik maar beginnen met het nieuws.
Krassenknarren openen het zwembad te Bantega. We gaan over naar onze verslaggever ter plaatse. Hallo dames en heren, we zijn hier bij het zwembad van Bantega. Hiernaast me ziet u de verkleedruimtes voor de zwemmers. Aan de andere kant ziet u de parkeerplaats voor de zwemmers, waar Jaap Keuning zijn trekker al heeft geparkeerd. Gaan we nu over naar de heren. Hallo, hoe heet u? Hallo, Jaap Keuning. En u? Sigurd Planting. Hallo, en dit zijn de meest fanatieke zwemmers van Bantega. Jullie hebben het allereerste abonnement genomen op het zwembad in Bantega. Waarom? Omdat we een hele liefhebber van zwemmen zijn. We zwemmen minstens 1 keer per dag, 3 keer per week. Ik vind het hartstikke mooi. En nu er een zwembad in Bantega is, dan zijn we het mooi dichterbij. Oké, en u? Nou ja, ik zwem meer bij gelegenheden. Wedstrijden bijvoorbeeld tussen Lemmer en Amsterdam of zo. Of tussen Frankrijk en Engeland. Ja, dan grijp ik de kans om mee te doen en dan probeer ik te winnen. Wat vinden jullie ervan dat jullie nu jullie eigen zwembad in Bantega krijgen? Want ik kon door de vaarten zwemmen, ik kon hele Bantega rondzwemmen. En zo bij de Otterweg langs en bij de Zeedijk langs en weer naar Schoten-Zeilen en terug bij Langelille. Maar ja, dat kan ook niet meer. En nu is het zo fijn dat we nog een zwembad in Bantega hebben. Dat vind ik hartstikke mooi. Ik lig altijd voorop. Oké, dan is nu het moment aangebroken om het lint door te gaan knippen. Nou, en hiermee verklaar ik dan deze plechtigheid voor geëindigd en het zwembad voor geopend. Er wordt toch wat doen, ja, om hierin te springen. Het water is hier nog wie het lijkt wie daar. Ik spring de saai, ja, ik jou nergens om. Nou, daar zo'n Erik Snoeken in zitten, ja, nu is in het jaar een beet. Ik geloof er niks van, je zit net een snoek in, jongen. Je kan wel gerust wezen. Net een hut, hè. Stel nou dat hier een mooie zee meer mee niet zwemt, ja. Zou die u dan ik opretten? Nooit een keer, jongen, die vindt het best te lief. Zulke aardige kerels als wij binnen. Hij is dat naar je zwembroek? Ja, jongen. Prachtig, hè? Maar die bussen gaan er heel die deur. Ja, je moest eerst wetten trappelen. Dat heeft er nooit niet misschien, maar dat is hartstikke mooi. Ja, dan moest je eerst linksom. Nee, linksom? Ja, en dan rechtsom. Nou, wordt het wel niks, maar het is gewoon zwem. Maar had ik nog een skatelid, toen je dan ik drommel. Nou, dan begin ik wel tussen jongen, dan moest maar dat brengen niet. Ik ben al een tijdje bij zo'n bakker die heet. Misschien dat ik voor dat vandaan. Nee, oh jongen, nee, dankjewel. Ja, ik kan ooit wel een bommetje doen. Nog een keer zo'n bommetje en dan hebben we een nice zwembad nodig, ja. Nou, dan gaan we er nog maar uit. Het is nou wel mooi en leuk geweest. Ja, vind ik niet? Ja, vind ik. Ik geloof dat de telefoon vandaag hier. Goed, verder met het nieuws. Zeehondjes aangespoeld. Er zijn vorige week 3 zeehondjes aangespoeld op het Randmeer naast de Otterweg. Wat ze daar te zoeken hadden was voor iedereen een raadsel. Zelfs de hondenpsychiater kon mij dat niet vertellen. Maar hij dacht dat de batterijen van de TomTom leeg waren, want volgens onze psychiater moest het 3-tal ergens in de Noordzee zijn. Maar hebben ze de verkeerde afslag genomen. Voor het 3-tal de kans kreeg om terug te gaan, was Leni het Hart al ter plaatse. Ze heeft ze meegenomen naar Pieterburen. Volgens de berichten van de psychiater maakt Leni het Hart het goed. Honden tegenwoordig naar de psychiater. Tegenwoordig kunnen ook honden al naar de psychiater. Voor hun kwaaltjes. Als het goed is gaan we weer live over naar onze verslaggever ter plaatse. Hallo dames en heren, we zijn hier bij Doerak. En Doerak is naar een hondenpsycholoog geweest. Doerak, wat vond je er zelf van? Ja, ik ben vorige week door een kat in elkaar geslagen en daar word je echt niet vrolijk van. En daarnaast ben ik verschillende keren gepest. Dus ja, wat denk je? Ik moet toch eens kijken naar een psychiater als die mij kan helpen, want ik voel me niet echt lekker op dit moment. Doerak, zit je nu ook lekkerder in je hondenvelletje?
Nou ja, ik ben gepest dus. Daarnaast heeft mijn baas Rieke me laten helpen. Je bent je mannelijkheid kwijt. De honden in de buurt merken dat. Dus het is niet echt dat je zegt, het is happy met mij op dit moment. Denk je dat je van plan bent om hiermee door te gaan? Nou ja, in principe wel. Maar de verzekering vergoedt 15% ervan. En een consult kost toch €40. Ja, het is maar net als de baas daar geld voor over heeft. Maar voor mezelf denk ik dat het een hele goede zaak is om hiermee door te gaan. Heb je al aan andere honden doorgegeven hoe leuk het is bij de hondenpsycholoog? Ja, ik heb even met Famke en Fanny gesproken, maar die blaffen zoveel. Die moeten maar naar de blaftherapie. Bijke, ja, Bijke. Bijke wil ik wel heel graag mee hebben, want Bijke is een hele lieve hond. En ik denk als we met z'n tweeën gaan, dat daar een hele leuke relatie uit kan groeien. Oké, dankjewel voor dit gesprek, Doerak. Graag gedaan. Dan gaan we nu terug naar de studio. Nieuws in het kort. Lammert de Vries gaat met de fut en neemt daarna de benen. Of zijn duifje meerent is niet bekend. Nieuwbouw. In Bandega worden niet alleen nieuwe huizen gebouwd, er schijnen ook weer baby's onderweg te zijn. Een en ander schijnt te maken te hebben met een grote stroomstoring. Politiek. Gemeentelijke politiek. De plaatselijke wethouder laat weten dat de raad geen raad met zijn raad weet. Kortom, politiek blijft wazig. Plaatselijk belang. Na weken overleg met plaatselijk belang heeft de gemeenteraad besloten om de tegel uit de derde rij links van het jeugdhok te vervangen door een nieuwe. Referendum. De plaatselijke vertegenwoordigster van D66 wil een referendum houden over of er wel of niet een referendum moet worden gehouden over het wel of niet plaatsen van een parasol in de tuin van Jaap Keuning. Familieberichten. Het rijbewijs van Mark van der Veen is ingenomen. Oh nee, hij had nog geen rijbewijs. Jaap Keuning is weer gesignaleerd op de Otterweg. Onduidelijk blijft wat hij van plan was. Ten slotte het weer. Het zal wellicht zonnig en verdrietig zijn met hier en daar een huilbui. Bedankt voor het kijken en tot morgen. Het is pauze, ja, het is pauze, ja. Dus drink maar lekker aan de bar. En als jullie zien, we hebben een B.L. Moeilijk woord hoor, dit keer. Maar ik zie het dus niet. Maar zie jij het wel, dan ben jij degene die je graag in een uitzending wil hebben. Je kunt bij mij een koffer vol met geld ophalen. Nou, dan kun je toch nergens gauwer verdienen dan met mij. Dus ik zou zeggen, probeer het gewoon 10 keer of zo. Vaker hoeft echt niet hoor. B.L. Moeilijk woord. Oh, wacht even, ik krijg een kleine hint door. Het is rond. Het is rond? Nou, ik snap er niks van, maar goed, snappen jullie het wel? Dan zijn jullie degene die bij mij in de uitzending kunnen komen en kans maken op een koffer vol met geld. Oh, ik krijg nog wat door. Het woord is vaak te vinden op het voetbalveld. Nou, ik snap er zelf helemaal niks van, maar dat hoeft ook niet als jullie het maar snappen. Dus bel gewoon even een keer. Ik heb nog een paar minuten en dan moet ik er helaas tussenuit. Dus ik zou zeggen, bel gewoon even. Oh, wacht. Ik heb hier iemand aan de lijn. Ja, hallo! Ja, je mag het zeggen hoor. Het is maar Trintje hier in Bantegem en ik weet het wel. Nou, Trintje, je mag het zeggen. Trintje, hè? Ja? Ik denk dat het bel is. Bel. Ja, nou, bel. Ik krijg net door dat het helaas niet is. B.L. Dat is het niet, Trintje. Dat is het wel. Je mag bij mij wel even nou ophangen, want misschien... Ik heb nou zeggen nog 10 seconden. Dus
hang maar op. Misschien dat er nog net iemand in mijn tijd een belletje kan doen. Oh, gelukkig. Nog één. Ja, je mag het zeggen hoor. Anne van der Molen. Anne? Ja, lekker ding, best je. Oh. Ja, Geesje uit het ziekenhuislijn, dus ik zit wat te zappen op televisie. En dan zie ik dat lekkere ding Ja, op televisie. Anne, je mag nu het woord wel zeggen, want ik moet er zo helaas uit. Nou, ik hier toch Bill. Wij geven van Bill. Bill, nou helaas Anne, dat is het dus niet. Oh, nou ja, maar hoi ding, lekker ding. Ja, helaas mensen, ik moet er helaas weer tussen vandoor. Ik moet nog even naar het toilet en zo. Ja, tegenwoordig hebben ze zulke moeilijke bewoordingen. Ik snap er helemaal niks van, dat het altijd zo moeilijk wordt. Dag lieverd. Natuurlijk gaan we verder met de show. U wilt dat toch ook? U wilt toch verder met de show? Het tweede gedeelte moet nog komen. Oké, het klinkt heel goed. U heeft zeker een drankje genomen, hè? U bent ietsje spontaner geworden, zie ik wel. Zullen we het nog een keer proberen? Ik kom nog een keer op. Ja, we gaan beginnen met het... Na de pauze, het tweede gedeelte. Oké, zo gaan we verder. Dames, we gaan verder. 3, 2, 1. Kunnen we met Bantega winnen van de anderen? Laten we ons best maar doen in de show van Gat naar Stad. Oké. Helemaal goed. En wat gaan we dan doen in deze tweede helft? Wat gaan wij doen? Iedereen die heeft het televisieprogramma wel eens gezien van Boer zoekt vrouw. Wij gaan dat net ietsje anders doen. Wij hebben het item Vrouw zoekt boer. Vrouw zoekt boer. Laat u verrassen. En we hebben een aantal vrijgezelle boeren in Bantega hebben we geselecteerd. En de eerste selectie is Appie Happy. Een keurig knappe Popke Kroes. Popke en de volgende. Ja, Johan de Bruin. Dan gaan we natuurlijk naar Piet Henk Gielkema. Hij is aan de vrouw toe. We hebben hier Grettinus Zonderland en Hugo Bouwhuis. Hugo, succes. En natuurlijk staat daar Geert Hanos, ons aller Doede Riepkema en Kees Kleinstra. En tot slot een aantrekkelijke vrijgezelle boer, Jan Lutsen de Haan. Oké, dat zijn er 8. U heeft meegeteld 8 kandidaten. Vrijgezelle boeren uit Bantega. Wij hebben helaas maar 3 krukken. Dames, u staat een beetje verscholen. We hebben 3 kandidaten, heeft de Orga-Zilligator geselecteerd. 3 kandidaten. Wie gaan dat worden? Als eerste, Appie Happy. Kom maar op, eerste kruk is voor Appie. Stel je voor, Appie. Appie, geitenboer. En natuurlijk, Grettinus Zonderland. Nou, ik ben meneer Zonderland. Ik heb de plaats verkocht. Dus geld zat. Wie doet me wat? Een derde kruk is nog gereserveerd voor Geert Hanos. Geert, het is televisie. Handen uit de zakken. Zondag bij de land miljoen quote en naar je trekker kocht. Ja. De arme dame.
Wij hebben namelijk voor deze 3 heren hebben wij een reuze geschikte, knappe jonge dame. Een charmante jonge dame. Een vrijgezelle boerin hebben wij gezocht. Zij komt zo direct het podium op. Natuurlijk mag zij voorlopig nog niet even zien wie er aan de andere kant van het scherm zit. Mag ik u aankondigen? Mevrouw Miep Vingerdiep. Ho, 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 ho. Oké. Tot hier natuurlijk en niet verder, hè. Miep, alles goed met jou? Ja, alles goed best. En, Ik ben wel wat zenuwachtig, hoor. Je hebt er wel wat zin in? Ja. Oké. Aan het accent te horen kom je niet uit Friesland. Nee, ik kom uit Brum. En dat was vroeger wel platteland. Ja. Maar dat is nu bij Zutphen aangetrokken en nu is het één grote stad geworden. En ik wil toch wel graag een boer hebben van platteland. En ik denk ik gewoon naar Friesland toe, dat is alles nog plat. Dus ik We hebben hier in Bantega vrijgezelle boeren genoeg. Het bent wel allemaal boeren, toch? Het zijn inderdaad boeren. Ja. Er zit enig verschil in de boeren. Dat moet ik eerlijk toegeven. We hebben boer A, B en C. Ik ga nog even niet verder erop in. Mag ik even kijken? Ik ben wat zenuwachtig. Nee. Dat zou de keuze straks kunnen beïnvloeden. Hè? Nou, ik denk het niet. Wij gaan in ieder geval eens even kijken wat jij voor belangstelling toont aan de boeren. Heb je een goede vraag, zodat je meer aan de weet kunt komen van wie je straks eventueel Ja, want zou ik wil kunnen wel gaan even weten. Ik wil weten wat ze van denken van een romantische avond. Ik wil wel een romantische avond hebben. Een romantische avond? Ja, een romantische avond, zeg ik toch? Een prima vraag. Even geduld, Miep. Een romantische avond. Boer A, zeg ik maar even. Dan gaan we met een geitenkaasje en een flesje rode wijn tussen de geiten. En, oh ja, en dan ook even de bok naar de geit. Oké, nou ja. Ik laat het graag aan mevrouw over, hè. Meneer 2. Nou ja, ik hier zit toch naar een restaurant en heb ik er zelf net zo vol ellende van. Ja. En betel je, kijk het al hoor. Dat is een slimme gedachte. Ja, en dan regelen jullie de meeste kunt voor je. Oké. Geert Hanos. Ja, meneer in Motenwer en dan pak ik er een moerenblok uit. We hebben de geitenkaasboer, we hebben het romantische etentje buiten de deur en we hebben het blok kuil. Van Kezen hol ik wel, hè? Van Kezen. Geitenkezen had iemand, toch? Hopelijk ook een beetje van kuil. Want Ja, wel een beetje, ja. Oké. Volgende vraag. Nou. Ik hoop dat je enigszins wijzer bent geworden. Nou, ja. Ik wil weten hoe vaak je op vakantie kunt. Goeie vraag, Ja. Goeie vraag. Ik begin Ik bij... wil wel op vakantie. Geert. Oh. Oh, dus je komt gewoon een dag langs als zij op vakantie gaat. Nou, boer 2. Nou ja, ze zei het maar. Maak het maar eens vol uit. Beetje afgezaagde antwoorden. Misschien heb jij nog een intelligenter oplossing. Tussen de geiten heb je het hele jaar vakantie. Je hebt Tussen het de geiten? allemaal meegekregen. Ja, moet je dan in de stallen? Met de geit? Ja, dat weet ik ook niet. Zal ik de boeren anders even vragen? Ja, vraag eens even. Geitenboer. Hoe zou volgens jou de ideale vrouw eruit moeten zien? En hopelijk staat ze aan de andere kant, hè? Vol slank. Vol slank. Mag ietsje meer zijn. Oké. Meneer B. Nou, hoe ze eruit zit, maakt het me net zo vol uit als ze maar strikken kan. Dit rieken? Ja, ik heb regelmatig van die bloesjes aan. En dan is het wel makkelijk als ik strutsen worden. En dat doe ik zelf niet. Hoeveel vrijgezelle boeren hebben we hier in Bantega? Geert. Ik weet niet precies wat er bedoeld wordt, Miep, maar... Dat noemen ze hier quoten? Ze hebben het over... Bij ons heet het een bos hout. We hebben nu 5 shows en we zijn met de 5e bezig. Ik heb het eigenlijk nog niet meegemaakt
dat er dit soort antwoorden naar voren kwamen. Nee, schiet maar op, want ik word helemaal zenuwachtig. Ik Ik word maak in me plaatsen. enigszins zorgen over de score van Bantega. Miep, Ja. we zijn toe aan het eindresultaat. Wat is jouw keuze voor vanavond? Nou, die ene die met die bloesjes te strikken, die wil ik niet hebben. Want dan sta ik de hele dag in de keuken te strikken. Die wil ik niet. Groot gelijk. Nee, die wil ik niet hebben. En dan, de spanning wordt opgebouwd. Ik kan me voorstellen dat u graag wilt weten welke kandidaat nummer 1 is geworden en wie alsnog is afgevallen. Wat stoor je raar? De kandidaat Ja, die nou, is die- afgevallen is... Nou, die geitenkaas is ook wel lekker. Maar ja, dan moet je wel van die Doesburgse mosterd bij hebben. En die is hartstikke scherp. Dan moet je eerst de deksel van de pot afhalen. Want anders is het vol te scherp in de mond. Dus ik denk dat ik maar die andere neem, die met die koolbulten, die pluizen wie wel wat doet. En dan is het wel wat zachter. De keuze is aan jou. Mag ik dan verzoeken de heren die niet geselecteerd zijn door Miep... Hoe was de naam? Vingerdiep. Oké. Heb dat op kaartje staan. Kom maar verder. Dit heeft u gemist. Ach. Nou, Vol, vol, ja. maar niet slank. Nee. Nee. Je zoekt maar een hoosholster. En dan, natuurlijk, Miep. Kom naar voren. Niet kijken. Kom naar voren. En Geert Hanos komt hier bij jou. Ja? Hij komt hier bij jou en we gaan kijken, we zijn getuigen met z'n allen wat jouw reactie zal zijn. Lijkt niet zo raar. Zullen we de kuilblakken maar op? Ja, die gaan maar eens even kijken. Ga je ook een varken erbij, de pluizen? Ja. Nou goed. Er is natuurlijk een score te behalen in verband met dit tafereel in feite. Hè. Hoe toegankelijk zijn de vrijgezelle boeren van Bantega? Hoe gedragen ze zich? En we gaan kijken wat deze score heeft opgeleverd. Ik pak de hendelbeet. En jullie zijn nu aan zet. 3, 2, 1. Wie wordt Frieslands 12e stad? De punten geven de doorslag. Hoe staat jouw dorp er nu voor? Francisco, geef het aan ons door. 12 punten! Bantega is op weg om die 12e stad te worden, mensen. De 12e stad van Friesland. Begrijp me goed. Er staat u iets te wachten. Ja. En dan gaan we nu kijken wat het volgende onderdeel zou kunnen zijn. Ik heb hier in ieder geval iets op mijn briefje staan. Ja, het is eigenlijk best heel bijzonder, moet ik u vertellen. Wij nemen eigenlijk een beetje afscheid van verschillende mensen. En ja, er moet natuurlijk wel aandacht besteed worden aan een jubilaris uit Bantega. Helaas. Ik heb hem zelf vanavond nog niet gezien. Ik hoop dat hij alsnog binnenkomt. En dan gaan we kijken wat dat gaat worden. Wij zouden hem hier graag op het podium hebben. Zouden hier graag willen hebben in ieder geval. U bent mij meer dan zat waarschijnlijk. U wilt gewoon door met de show. Ik bespeur enige twijfel. Wilt u graag door met de show of wilt u mij graag horen? Helaas. Ik denk dat er een foutje in de regie geslopen is. Want er zou nu werkelijk wat moeten gebeuren. En dan kan ik het wel proberen vol te praten. Maar ja, echt waar hoor. Ik word er zwaar voor betaald. U zult begrijpen dat ik een dik salaris krijg bij de tv. En praten is mijn vak natuurlijk.
En ja, ik kan allerlei onzinnige dingen vertellen. Dat is helemaal geen probleem. Ik kan u ook gewoon even op laten staan. Ga maar even staan aan deze kant. Ga echt maar even staan, want anders krijg u er toch een beetje spijt van waarschijnlijk. U mag ook wel gaan staan, hoor. En als u het niet doet, dan neem ik gewoon straks wraak. Misschien, ja. Kijk, dit telt mee voor de score natuurlijk, hè. Dit telt echt mee. U luistert. Dat heb ik niet zo vaak, dat mensen naar mij luisteren. Ga maar weer zitten, hoor, want dat is allemaal onzin. Telt ook niet mee. Ik zal eens even informeren of er de volgende onderdeel, of dat al in aantocht is. Nou, ik zie er nog niks van. Jongen, fietshandel, boeken, het rekootje ook. Wat gebeurt er? Ik krijg hier al een keer. Hé, ook nog een zwart in de zaal. Het is eigenlijk een ding met een pom, jongen. We hebben hier niks zwart. Ga je even drukken? Dat is mij direct een drukke man. Ja, maar ik heb zere voeten. Man, we zitten hier haast vast. Ja, maar ik heb hele zere voeten. Ah, goed, ik wist al dat ik... Christen Heilige, gepensioneerd, of net? Ja, man, van de muziek. Die bril die valt ik te houden. Dat je die haast even opzetten, hè? Ik denk om die bril bent. Ja, de bril is nog kapot. Daar is er al. Shut even op, mens. Mijn hele dag tijd. God, wat is dit een oorlog? Geert en Lucie, 40 jaar trouwd, hè, geweest. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Dit is toch de pomp? Ja, de pomp. Ja, zeker. Ik Nou, vind Lucas. het gewoon heel lang, hè, Zo ben van ik binnen, hè. Zorgcentrum naar de pomp altijd. Ach, ja, Zie je? ja. En wij hebben er al achter. En daarbij dan wel een man van het zwembad, hè. Ik loop het in mijn benen. Mooi, hè? Ik stoppen te zien. Ik klim er bij de berg op. Nou, Hey, jongens, help die man even. Hey, die jongens hier vooraan. En Famkes, help hem even. Hij kan delen. Ja. Hij is opstap. Nou, wil je eerst maar houden. Nou, net zo raar. Ik ben een Marseille jongen, toch, dus het kan wel een beetje skikt worden. Nou, wat is dat wat bij hem? Hoe zit dat hier? Hoe komen wij hier? Zo bent hier van Wever, of net? Wat best wel wat worden hier. jongeman, Ben je moet nog je niet wel bij Saal even iets? helpen? Hey, jongens, Even dat het hier even wel helpen af en van met de even naar Ja. boven staan. Even staan, ja, Ja, maar even een hand verheerd. Ja, help me even, hè. Help me even. Ja. Eerst te heven. Ah, dat... Dan Ja. sta ik even een beetje, Ja. want ons reden het niet, hè? Ga nou maar even naar bovenop staan en tel mij maar even naar boven. Breng me maar even naar boven. Ja. Is er al op, Jannie? Nou, ik moet even zien. Zo, nou, best eens even zien. Dankjewel, Famke, Ben je hè. net zo jong meer? Dan scum je de kleren net uit, hè. Ik was vallig, jongen. Ik kan zonder rollator net meer rennen natuurlijk. Nou, Hé, breng me even naar de rollator, man. Ja. Ik kan los net staan. hoe oud bist je nou, Jannie? 84. 84. 84, jongen. Oud en der dagen zat. Hallo. Wat hebben we hier nou weer? Hebben we een droppel hier? Ik Ja. vind dat dit bejaardenvriendelijk weer. Wat dan nog? Jongen, wat een volk net. Ah, het is waar, jongen. Het Wij is hebben waar. de meest knalliger in band te geven. Muziek. Ja, daarachter, bij het nieuwe plan. In die planje. Ja, ik ben al een nieuwe kop. Die hebben door de jas uit, jongen. Ja, oké. Neem ze vier. We zullen eens Ja. even zien, Litte, hoe oud dat wij binnen. En Jannie heeft vroeger een soort leer toen ze jong was, hè? Ja, wij net niet. En zo, Jannie wie ik op Lady Jam. Lady Jam, wat is Ja, dat? Oh, dat Ja, is dat dan... weet ik niet helemaal. ja. Heb ik wat muziek in de zaal? Dat doen wij vroeger ik al en dat doen we dan nog. Als ik zit hier in het draaien, dan beginnen we. Eerst beginnen we mij in de hand. Links. Daar gaat hij. 1, 2, 3. Head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way. Nou komt de voet erbij, jongens, let op. De voet. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and Niet het wat durven. Ja, nou gaan we even over de hand. heavy metal thunder, Rust dus. racing with the wind, and the feeling that I'm De voet erbij, jongens, de voet erbij. make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns. Giet het nou op? Ja, mooi. En let nou eens even op. Nature's child, we were born to be wild. We can climb so high. I never wanna die.
Hoezo wat is Wij dit nou zitten ben? maar niet op je hem te wachten. Zijn je hem steen wat om te huppelen? Dat ik dus even lekker gaan ben. En wat show je hem er? Wat show je eruit? Hoezo? Is dat of jou 80 dan? Nee, dat net. Maar ik hoop ik net dat ik het werken zou uitjoch. Nou, kom. En jongen, bedankt. Wat eten we? Dit vrolijk Voor ik op, dan stiet er ik een snackaren, kan ik wel heen. Ja. Nou, kom, terug. Een meestal zit wel net met weten wat hij dwaal wil. En je zit net dat in is juist het wel, bejaardenhuis. Net Kom zo op. mooi ben. Nou, jas aan. Kom maar. Nou, hij je dat weer. Eén keer wel lol in de weekend en Nou, dan is meestal, het wij kennen er ik niet eten van. Die vrouwen, die zusters, hellies weer op. Die bent toch eens. Het beste. Gelukkig mensen, gelukkig zijn ze weer af. Gelukkig, ik kondigde al aan. Wij hebben een jubilaris. Jazeker. Wij hebben een meneer Lammert de Vries in onze zaal hier vanavond. Lammert de Vries. Hij wordt rood-paars tegelijk nu. Ja, dat weet ik wel. En toch vragen wij hem hier op het podium. Lammert de Vries. Kom maar verder, Lammert. Lammert, jij gaat volgende week afscheid nemen van het onderwijs in Bantega. Hoe lang heeft dat geduurd, Lammert? Ik ga nog een 30 hier op de scholen zitten. Nou dan. Dan wordt het denk ik hartstikke gekwartierd. Dat klopt, ik geef je volkomen gelijk. Zeg Lammert, één ding moet je ons allemaal nog eens even van mee laten genieten. Hè? Ik weet ook dat heel veel mensen hier in de zaal, die hebben bij jou in de klas gezeten natuurlijk. Ja, hè? dat klopt. En let op, Lammert, ze zijn allemaal kapot van het verhaal van Jaapie. Dat kan ik me voorstellen, helemaal. Lammert, jij gaat hier het verhaal van Jaapie nog een keer vertellen. Goed, doen we. Oké, ga je gang. Nou, bekend is bij de kolk. Wij fietsen daar mooi met z'n tweeën. Er komt 2 koplampen aan. Ja, denken, daar kunnen wij mooi tussendoor. Ja, stop daar maar lekker mee. Ik ben daar dus helemaal klaar mee. Ho, 30 jaar geleden. Ho. Lammert is hier degene die afscheid neemt. Even naar achteren. Ik bedoel, Lammert eerst zijn verhaal vertellen, hè? Nou, dat vind ik helemaal niet nodig, want ik denk dat alle mensen in het publiek onderhand dit verhaal alles gehoord hebben. 30 jaar geleden heb ik bij hem in de klas gezeten en toen was ik ook al spuugzat van dat verhaal. Dus, wat we nu... misschien vragen wie u dan wel niet bent? Nou, wat denkt u zelf? De opvolger. Ik wil me wel even voorstellen hoor, geen probleem. Ik ben Danielle Trattoria en ik ga een frisse wind laten waaien in het onderwijs van Bantega. Heel fris, Bing Bang. Ja, een hele frisse wind. Maar begrijp ik goed dat het dan niet goed ging, Lammert? Want een frisse wind, ik heb er niet zoveel mee, moet ik eerlijk bekennen. Dat zeg ik helemaal niet. Maar zoals ik net zei, 30 jaar geleden was het in principe ook vrijwel hetzelfde. Nu is daar helemaal niks mis mee, maar de jeugd van tegenwoordig wil wel eens iets anders. Dus wat heb ik bedacht? Ik vind het zelf een bijzonder goed idee. Ik ga zelf lesgeven achter mijn laptopje. En ik kan iedereen, elk kind dus, kan ik een webcampje geven, omdat we een gat in de begroting hebben. En dan denkt u, ja, waar komt dat gat nou vandaan? Nou, dat ga ik u even vertellen. De fruithapjes en de koeken en de koffie voor de leraren hoeft niet meer. Ik drink geen koffie. En die fruithapjes doen ze lekker thuis, achter het computertje. Dan moeten ze eerst nog wel allemaal een laptop hebben, Bing Bang. Nou, hier ziet u dus een beetje aan dat u toch een beetje achterloopt. Ja, want het is iedereen allemaal- heeft al een computer allemaal thuis. Prima hoor, maar ik had Lammert hier speciaal gevraagd om nog even zijn contact met zijn oud-leerlingen te kunnen hebben. Nou, weet je wat? Dan doe ik gewoon lekker een stapje achteruit, want iedereen heeft me al wel gezien, hè? Ik ga hier even staan. Hier zo. Oké. Nou, Lammert, ik zou toch de zaal willen vragen om Lammert... Hè, we gaan volgende week, dan vindt het officieel allemaal plaats, hè? Jazeker. Maar de zaal kan natuurlijk er niet omheen dat je toch met een groot applaus hier van het podium verdwijnt natuurlijk, hè? Ja, dat vind ik ook. Dat is een hint hoor, Lammert. Ja, toch wel? Ja. Jij nou nog wat kwijt? Nou, Lammert, ja, weet jij of hier gerookt mag worden? Nee, volgens mij niet. Want wij hebben toch één ding wel heel erg gemeen. We houden wel van een pafje, dus dat gaan we nu lekker even doen. Tot ziens! Nou.
Of dat beter wordt, dat is nog even afwachten. Mensen, ik ga u meenemen naar iets heel erg leuks. En waarom zeg ik dat? Het zogenaamde boerknuffelen. Het boerknuffelen is in. Er schijnt hier een boer te zijn in Bantega. En voorlopig is het nog een vrijgezelle boer. Maar ik kan mij voorstellen dat het helpt om toch aan de vrouw te komen. En wij laten u zien via een filmpje wat er allemaal zou kunnen gebeuren als je een tweede tak zou bedenken van boerknuffelen. Goedenavond, ik ben professor J.W. Meijerink van de Universiteit van Wageningen. Zoals u wellicht in de kranten heeft gelezen, is het koeknuffelen op het ogenblik een hype. U ziet hier achter mij dus ook enkele koeien die direct naar mij toe komen. Wij zijn nu overgestapt naar het boerknuffelen. Wij kregen van diverse boeren de opmerking: het koeknuffelen is ontzettend leuk, maar wij als boeren komen tekort. Ik heb daar een onderzoek gedaan op de universiteit en ben erachter gekomen dat het koeknuffelen heel goed kan, maar het boerknuffelen ook heel goed kan. En dat het een samenwerking is. Dat het voor de boer goed is en voor de koeien. Ik ben op zoek gegaan naar een proefbedrijf en heb deze gevonden in het kleine dorpje Bantega. De heer Doerde Riepkema, veehouder al hier, heeft zich bereid gevonden om te gaan knuffelen met de dames hier achter mij. De koe en de boer voelen zich ontzettend aangetrokken tot de dames. Wij gaan kijken wat voor invloed dat heeft op mens en dier. Ja, wij zijn op zoek naar Doerde Riepkema. Ik zie hem inmiddels druk bezig in de stal. Doerde Riepkema, goedenavond. Hoe gaat het met u? Ik ben ontzettend blij dat u uw bedrijf beschikbaar heeft gesteld voor het boerknuffelen. Van waar deze interesse, Doerde? Ja, het is toch een mogelijkheid om een extra inkomsten te genereren. En koeknuffelen, dat doen er al zoveel boeren. Dus dan maar op een andere manier, dan maar boerknuffelen. Wij van de Universiteit van Wageningen hebben daar €4.000 voor subsidie voor uitgetrokken. Wat natuurlijk voor de heer Riepkema is. Ik heb enkele dames meegenomen. Die zijn helemaal niet bekend bij de boerderij. Ik heb tegen de dames gezegd: Doerde, jij gaat aan het werk en laat het over je heen komen. De dames die raken je aan, ja, kijk maar hoe het gaat, maar wees vooral niet bang. Nee. En de dames zijn niet bang en laat het over je heen komen. Ik heb op dit moment even geen commentaar. Mensen, kijk hoe het boerknuffelen in de praktijk is. Dames en heren, we zijn hier live. We hebben Doerde weer gevonden. We zijn blij dat iedereen hier is. Doerde probeert nu ook waar alle mensen bij zijn om ook geknuffeld te worden. Dus ik verwacht ook alle stilte van u. Laat het over je heen komen. Dames, kom hier naartoe.
Heel voorzichtig, laat alles over je heen komen. Raak hem voorzichtig aan. U kunt het ook vinden op internet www.knuffelenboer.nl. Laat het over je heen komen, raak hem voorzichtig aan. Er moet wel aan gedacht worden dat het niet eindigt met slapen met de boer in het stro. Raak hem aan, pak hem voorzichtig beet. Neem hem mee. Geef je helemaal over. Draag hem hier maar vandaan. Dames en heren, u ziet, het boerknuffelen is gelukt. Hartelijk dank voor uw aandacht. En zo is het natuurlijk van alles en nog wat te verzinnen. Hè? Het is maar even dat je het weet. Het geld hangt in de lucht. Je hebt het zo voor het grijpen. Goed, daar moet natuurlijk een puntenscore op losgelaten worden. Ik pak de hendel beet en we laten de orgazilligator haar werk doen. Dames. 3, 2, 1. Wie wordt Frieslands 12e stad? De punten geven de doorslag. Hoe staat jouw dorp er nu voor? Francisco, geef het aan ons door. En daar gaat hij. En weer 10 punten voor Bantega. Keurig gedaan, keurig gedaan. Blijf even staan. Want ik heb een vraag namelijk. Er zijn hier 5 jongeren in de zaal. 5 jongeren. Die weten wie ik nu bedoel. Willen jullie hier komen? Ja, toch zeker? Kijk, de toneelvereniging in Bantega, die heeft natuurlijk een zeer actieve club. Jongeren aan het werk. De jongeren acteren bij uitstek prima. En zij gaan u de komende 10 minuten, misschien ietsje langer, gaan ze u vermaken met hun theatersport. Let op, zij zullen u zelf vertellen waar het om gaat, wat van u gevraagd wordt. En ik heb grote bewondering voor deze 5. Mark, Sanne, Joke, Lisbeth en Angela. 1 welkomstapplaus. Theatersport is misschien voor u nog een beetje een onbekende term. Als we het over de lama's hebben, dan wordt het al een heel ander verhaal. Deze jeugd, die heeft nog een tekstboekje. Ze zijn altijd die teksten te horen leren, let eens maar improviseren. Nou, goed en dat ook niet, zullen we nou. Ze beginnen met een spultje, dat heet Space Jump. Ze nemen een bepaalde houding in, op een bepaald plak, en die moeten ze van elkaar overnemen op de beste manier. Wie begint er? Als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt, als ik jou zo zie, klinkt de symfonie. Ik denk niet dat ze het zo leuk vinden. Oh. Maar ik vind het wel leuk. Ja. Ik vind jou ook wel leuk. Ja, ik jou ook wel. Ja. Dat wel. Maar ik vind jou leuker. Nou, ik denk dat ik jou leuker vind. Zullen we naar een pak kuil?
Nee, weet je niet wat beter is? Bioscoop? Ja, is goed. Waar is die? Weet ik niet. Oh. In Sneek. Wat? In Sneek. Wat? Oké. Nou, dan gaan we naar Sneek. Mooi hè, die bloemhof. Oh, geweldig. Ja, maar wat is dit? Kunst? Dit is de buizenkunst. Oké, ja, zo. Ja? Nee, je staat helemaal verkeerd. Oh, nee. Ja? Ja? Recht. Oké, nu lopen we samen voor. Rustig eens. Wacht, je vergeet de roos. Welke roos? Oh, ja. Oké, kom maar rustig mee. Kom maar rustig mee. Niet te hard lopen hoor, niet te hard lopen. Niet te hard, niet te hard. Ga nu maar even lekker liggen. Ja, ja. Rustig, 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 rustig. Ja, ja. Ik moet even plassen hoor. Ja. Niet zo hard. Weg erom. Rustig gaan liggen. Ik moet heel nodig plassen. Help! Wat ga je doen? Ik zit bovenop jou. Zullen we het omdraaien? Ja, dat is goed. Oké, afklappen. Oké. Dat was het eerste spel. Voordat het nog spannender wordt, gaan we naar het volgende spel. Dat is Cluedo. Alleen, dan denk ik dat ik 2 ogen moet houden. 1 ogen moet houden en de rest zich even naar achteren, want die mogen niks horen. Mark? Oké. Doe ik iets? Ja, koptelefoon is op. Bij Cluedo heb je een locatie, een plek dus, een beroep en een moordwapen. En dat met ze onder elkaar trooien zonder dat ze erbij praten maaien. En dan zo weer online zien als het klopt. Als ze dat moordwapen en het locatie en het beroep goed trooien moet hebben. Misschien heb je een idee van een locatie of een plek, roept je maar. Boerderij, hoe ligt het dat? Boerderij, oké. Beroep. Nee, boerderij met een oorbrok bij, want anders wordt het zo flauw. Sorry? Een dokter, oké, dokter. Dan nog het moordwapen. Ook ergens in je heren. Mag alles zijn. Sorry, typemachine? Typemachine. Dus, boerderij, dokter en typemachine. We beginnen met de locatie, het plaats. Waar is ze? Oké, het beroep.
En tenslotte het moordwapen. De plaats. Het beroep. En het moordwapen. Oké. De locatie. Het beroep. En tenslotte het moordwapen. Hel je de volgende blokje over, ja. De locatie. Het beroep. En tenslotte het moordwapen. Oké. Nou Angela, je bent er helemaal verbreid, maar Shinna stoot nog hoe draait je kist. Het eerste het plak, wat weer dat? De locatie. Nou, de boerderij volgens mij. Oké. Maar dan wordt het spannender, het beroep. Koest er wat van bakken? Nou, volgens mij weet hij niet zo'n roze pakje. Niet in een roze, nee. Oh, die zie ik de hele tijd. Het orenkleurennaam. Dit erop. Oh. Nou, dan weet ik het niet. Oké, geef me het moordwapen. Volgens mij weer dat een piano. Piano. Nou, een beetje grut uitval, maar komt in de buurt. Zeker. Ja? Oké, oh, dan was ik nog. Nou, goed. De boerderij. Ja. En ik dacht een hoer of een striptease mee, zo zei ik, wist het net. Eigenlijk nog van Markje rare beweging. Ja, hè? maar dat maak ik altijd. En ik dacht als laatste, wat heb ik toen? Oh ja, moordwapen. Ja. Ik dacht een samen mijn keyboard of zo. Jan Smit. Het wordt al iets. Jammer even terug. Mark. Oh ja. Wat ook niet? Het plak. Locatie wie boerderij. Ja. Beroep wie hoefsmid of zo. Of, Bijna, en, maar niet helemaal. Het moordwapen wie een typemachine. Shit. Nou Mark, maar zo de trend oplossen nog. Nou, dat weer de boerderij. Ja. Dokter en typemachine. Aha.
Dat was theatersport. Jou eens een applaus. Natuurlijk een heel terecht applaus voor de theatersport. En het bewijst maar eens te meer dat Bantega talent heeft. Ik zou zeggen, iedere keer als er een opvoering is of een uitvoering van jeugd in Bantega toneel, dan moet u daarbij zijn. Het is elke keer weer verrassend en ze doen elke keer weer wat anders. Terecht applaus was dat. Goed, we zijn er bijna. We hebben nog 2 dingetjes te gaan. 1 heel korte en eentje iets omslachtiger. We gaan bepalen wat de X-factor van Bantega is. De X-factor. Jullie zijn benieuwd wat dat gaat worden. Oké, mag ik jou verzoeken de Gert en Hermien van het Noorden hier naar voren te halen. Simon en Sjoeke. Simon en Sjoeke, ga je gang. Moeten wij nou al beginnen, Sjoeke? Of, Ja, dat zitten ze. wat moeten wij beginnen? Of, Moeten we nou beginnen? Beetje tempo, hè? Het is tv. Het is Ja, tv. nee, maar Tempo. het wel goed bij, Ja, hè? Want wij hebben er heel lang op oefenen. En we kennen heel goed, jongens. ik zet in en we beginnen samen. Ja, Oké. van links naar 1, 2, alle mensen in de tent. Shalali, shalala. Ja, die zijn hier weer present. Shalali, shalala. Want ze zitten in de show. Shalali, shalala. En ze doen ons punten cadeau. Shalali, shalala. Ieder jaar als even kan. Shalali, shalala. Gaan wij weer naar Bantega. Shalali, shalala. Naar de mensen in de tent. Shalali, shalala. Omdat we zo gelukkig zijn. Shalali, shalala. Het was Shalali, shalala. Shalali, shalala. Ja. Shalali, Het was echt shalala. geweldig. Ja, dag. Ja. Goed ding, Sjoeke, hè? Heb je wat de best? Ja, 4 wij. Nou goed. Er zitten natuurlijk meer elementen dan alleen zang, hè, in het bepalen van de X-factor. Ik wil graag de volgende showgirl uitnodigen om hier te brengen op in de spotlights. Gerrit! En Gerrit gaat een gedicht voorlezen. Gerrit, ga je gang! Bantega. Het dorpje onderaan de oude Zeedijk kent een rijk bestaan. Want hoe ik het ook bekijk, men weet steeds de spijker op de kop te slaan. Top in toneelspelen, top in saamhorigheid. Je hoeft je er nooit te vervelen. Je kunt je energie altijd kwijt. Zeker als de plaatselijke weergoeroe, de heer Riepkema, spreekt. Die snapt er niks van, ben je zeker doorweekt. Met deuken van de hagel in je hersenpan. Ieder in de zaal kijkt nu wel heel blij, maar wiens bolle hoofd is nu wel deukenvrij? Neem nu de heer van Heerde, met scootmobiel op weg. Kon zwemmen naar hij beweerde. Maar och, wat een pech. Een steentje op de weg, geen nood. 1 ruk aan het stuur en hupsakee, op de kop, in de sloot. En doch niet voor lange duur, want 2 potige dorpsgenoten sleepten hem op de kant in het gras. In de verte klonk al de ambulancenoten. En droegen bij aan het feit dat de oude heer genas. En dan hebben we nog Doede van Douwe. Dat is pas eens een echte kouwe. Laat zich filmen bij het knuffelen van een koe en sluit daarbij beide oogjes toe. En wat dacht u van Ali W? Altijd op de achtergrond. Haar kennis delend heel tevreden. Ja, heel mooi. Kom Met maar. wethouder Hartstikke aan de goed. vrouw. Ja hoor. Kom maar. Terecht, Gerrit, een leuk applaus voor jou. Een leuk applaus. Een leuk applaus. We zijn er nog niet helemaal. We hebben nog 2 mensen te gaan. En zij gaan gezamenlijk iets voor u doen. Misschien kunnen ze zich alvast op het podium begeven. Het blijft een spannende aangelegenheid hoe Bantega hier natuurlijk scoort, hè, vanavond. Oh, dit wordt enigszins moeilijk.
ga kijken wat er nu allemaal gebeurt. Ik zie dat er een klein mensje bovenuit steekt. Ga je gang. Nou, ik ben Fietje en ik ben hartstikke zenuwachtig. Want ik wist dat ik jou moest wijzen natuurlijk. En de hele nacht en sliep natuurlijk. En zwit en aangin. En als ik zenuwachtig ben, dan muk ik altijd heel lekker ben ik dan aan de poeperij. En dus wc-papier heb ik altijd bij me natuurlijk. Want ja, je weet er nooit wanneer dat je mutten natuurlijk. En wiesel waar ik heel goed in ben. Zo, ik ben eigenlijk heel goed in bellen blazen. Dus dat wil ik dan Joon even zeggen. Zo, let op. Ja, zo, ik ben heel goed daarin natuurlijk. Dus ja? Ja. Nou, dat weet het eigenlijk. Ik moet nou heel nodig naar de wc. Dus ik ging er nou weer gauw voor. Heel leuk hoor, heel leuk. Hoi. Ach. Mensen, het is inmiddels al... Oh, we zitten nog 5 minuten voor het einde. Ja. Want dan moeten we eruit zijn. We zitten natuurlijk nu op het punt dat belangrijk wordt. Het belangrijkste moment van de avond. Het is het opmaken van de eindscore. Wordt Bantega inderdaad die 12e stad of niet? Het apparaat, de orgasiligator, heeft alles opgeslagen wat hier vanavond is gebeurd. Ik ga kijken wat het wordt. Dames, mag ik u verzoeken mij te helpen om te bepalen het apparaat in werking te stellen? 3, 2, 1. Wie wordt Frieslands 12e stad? De punten geven de doorslag. Hoe staat jouw dorp en u voor? Francisco, geef het aan ons door. En daar komt de einduitslag van Geld naar Stad. Het blijft spannend. Bantega, ben je eerste? Ja. Nee, tweede, derde. Bantega, Bouwrijen, Huizenbommels en Birdaert. Bantega op de tweede plaats. Net 1 puntje te weinig, mensen. Het is jammer. Het is erg jammer. Ach, misschien bent u er nog ook wel blij om. Wie zal het zeggen? Bantega als 12e stad, helaas. We hebben het geprobeerd. Ja. Wij zijn aan het einde gekomen van onze show. En dat gaan we natuurlijk met elkaar afsluiten. Wij nodigen u graag uit om straks mee te doen. Mag ik alle medewerkers hier op het podium? Neem plaats en dan gaan we het eindlied inzetten. Ik veronderstel dat daar een muziekje onder komt. Of zie ik dat verkeerd? Oké, wij zijn er helemaal klaar voor. En daar komt het. En wie het is gestraft, wees blij dat u zwakke blauwe mat. Want het is nog de rest, en dat is net zo best. Als wij brokte worden, de meidje bij dat vest. Want de keer nooit sterft, meesken wijs gerest. Alles wie het gaat, als zodat ze maar snapt. Want het groene gers van Bontekeer, maar nooit vet, no nee, never meer. Want de keer nooit sterft, meesken wijs gerest. Alles wie het gaat, als zodat ze maar snapt. Want het groene gers van Bontekeer, maar nooit vet, no nee, never nee. Hey, dood is dood en go, want dan is dood en go. Wij willen graag voor u, maar steeds krijgt u geen fruit. Het ken ik rest ervan, dat moet je niks te doen. En elk bloed te vrij.
Want een keer nooit sterft, meesken weg.